Vanavond schuiven Ton, Sylvie en Marianne aan. Samen vertellen ze over het nieuw talent slagwerkorkest van Harmonie Sint-Jozef. Even kijken, wie zit daar vanavond bij ons aan tafel en wat brengt jullie hier, Ton? Wat ons hier brengt? Ja. Of bij de muziek? Of de muziek, ja. Ja, de muziek. Ik ben een aantal jaren geleden, 3 jaar geleden al begonnen met het nieuw talentenorkest bij de Sint-Joep. Mhm. En ik doe daar slagwerk. En ik heb geroepen toen de organisatie kwam voor het slagwerkorkest. Van, daar wil ik ook wel een steentje aan bijdragen, een beetje begeleiding. En zelf ook nog even wat dingen leren, want slagwerk is heel breed. Mhm. En ik doe er maar een klein stukje van. En ik wil er eigenlijk wel wat meer van zien, weten, kennen, doen. Oké. En jij komt niet uit de buurt hier, toch? Nee, ik ben groot geworden in de regio Amsterdam. Nou, Nicky. Ja, Dan voel jij je thuis, toch? ik voel me helemaal thuis. En dan tegenover jou, Sylvie? Ja, ik ben Sylvie Koolman, ik kom uit Borren en ik heb op Facebook een advertentie gezien voor het Nieuw Talentorkest. En ja, ik dacht, Navara. Dus Dus jij hebt gereageerd? ja, ik heb gereageerd op de advertentie en ik kijk er heel erg naar uit. Ik heb eigenlijk altijd al een muziekinstrument willen spelen, maar vroeger had mijn moeder mij op dus het pijperfluitles gezet bij de Harmonie. Mhm. En toen was het niks voor mij. Ik vond het leuker om rondjes te fietsen achteraf. Ja. En moeder haalde hem daar snel er weer eraf. Ja, en nu heb ik de kans om het opnieuw te proberen. En ik kijk er heel erg naar uit. Ja, leuk. En dan Marjan. Marjan, jij bent een bekende van de show. Je bent in Born zelfs al een keer geweest. Ja, dat klopt. Maar vertel eens, wat doe jij precies? Bij de Harmonie ben ik bestuurslid. Werving en opleiding heet dat dan zo mooi. En dat betekent dat ik dit soort prachtige projecten om mensen kennis te laten maken met muziek, harmoniemuziek in dit geval, die mag ik opzetten. Wat leuk. Ja, superleuk. Ja. Ja. En wat is nou precies het Nieuw Talent Slagwerkorkest? Precies? Het is een orkest. Het is een project van 10 weken waarbij je meteen in een orkest zit. Je gaat 10 weken lang repeteren. Mhm. Het zijn allemaal mensen die denken, ik heb nog nooit een slagwerkinstrument aangeraakt. En precies wat Sylvie zegt, dit is het moment. Die gaan 10 weken lang samen repeteren en geven dan een prachtig concert. Wauw, super. En kun je dat echt in 10 weken al helemaal goed leren, zo zeg maar? Ja, dat kan. Wat goed. Ja. We hopen het, hè? Ja. Maar waar gaan jullie dan de eerste keer spelen? Samen? Ja, daar zoeken we nog een locatie voor. Oké. Dus als er tips Bij zijn- deze. Ja. Ja. Maar is het dan alleen bedoeld voor mensen die het nog nooit zelf hebben gedaan? Of ook gewoon mensen die al wel ervaring hebben? Ja, Ton zei het al, we hebben dit project 3 jaar geleden ook gedaan, maar dan de blazersvariant, zeg maar. En daar komen ook heel veel mensen op af die zeggen, ik heb jaren geleden muziek gemaakt, toen ermee gestopt, want er kwamen kinderen of zoals dat gaat in een leven. En ik heb altijd gedacht, ik zou wel weer eens willen beginnen, maar dan is de drempel toch hoog. En die grijpen dan zo'n project aan om te zeggen, 10 weken, dat kan ik zeker gaan doen. Dus ja. En Ton, waarom is dit project gestart 3 jaar geleden? 3 jaar geleden. Nou, ja, ik ken de ins en outs niet precies waarom ze het gedaan hebben, maar het voordeel is wel dat er zijn in eerste instantie al dik 35 nieuwe leden bijgekomen. Nou, Dus, kijk. Kijk, en dat is natuurlijk een van de redenen, denk ik. En ik ben erin gestapt omdat, wat net ook gezegd werd, in het verleden niet of nauwelijks iets met muziek van doen gehad om zelf te spelen. En hier kreeg je de kans, want normaal als je naar een muziekgezelschap gaat, dan is het welk instrument speel je? Nou, gaat eerst maar eens blokfluit leren. Hè, op naar de muziekschool. Ja, precies. Nou, en, Voor de noten natuurlijk. ja, bijvoorbeeld. En dat zat er dus niet in. En de noten, dat is een nieuw schrift wat ik moet leren lezen. Dus ik krijg straks weer les en dan komt er waarschijnlijk weer een nieuw woordje bij. Dus want zo pak ik dat op. Want net alsof je in groep 3 zit en je begint met het ABC, of 2, wat is dat tegenwoordig? Ja. Maar ik vind het geweldig. Dat zijn uitdagingen en de ene keer gaat het beter dan de andere keer. Maar ik vind het geweldig leuk om te doen. Ja, en Sylvie, wat heeft jou nou over de streep getrokken? Zoals jullie misschien kunnen zien, ik heb heel kort haar op dit moment. Het is aan het teruggroeien. Ik ben ziek geweest. Mhm. En nu herstellende, en weet je, dan ga je toch, het klinkt heel cliché, maar je gaat je toch afvragen van, wat zou je nu nog graag willen doen in het leven? En dat muziek, dat blijft een rol spelen. Dus ik denk, nu heb ik de kans, nu gaan we er gewoon voor. Dus, En wat voor ziekte heb je gehad? Ik heb borstkanker gehad. Oké. Ja.
Ja, dan ga je inderdaad wel nadenken over dingen. Dat is dit wel heel erg mooi dat je dit gaat doen. Ja, ik wil gewoon geen spijt meer krijgen van dingen die ik niet gedaan heb. Dus ja, ik weet niet of het echt helemaal bij me past, maar we proberen het gewoon en we zien wel wat eruit komt. Ja, maar wat hoop je om eruit te halen? Ik denk connectie met mezelf weer terug te krijgen. Gewoon iets wat echt voor mezelf is. En dat je niet alleen de partner bent van iemand of de moeder van je kind. En gewoon een talent waar je zelf in kan groeien. En gewoon iets leren, iets totaal nieuws. Ja. Mm-hmm. Ja, wat mooi, super. Wat houdt zo'n groep repetitie eigenlijk in? De allereerste groep repetitie, die wordt gegeven, dat is wel heel bijzonder, door 2 mensen uit Friesland. We hebben dit project namelijk niet zelf bedacht. Het is een concept wat ontstaan is in Friesland. Mm-hmm. En die 2 die komen die eerste repetitie geven. En die eerste repetitie is kennismaken met de instrumenten. Kijken hoe hou je die stokken vast. Nou, al dat soort dingen. En we spelen ook echt al een stukje. Vervolgens komt er huiswerk. Want ja, je moet wel thuis iets oefenen. Ze krijgen dus ook een oefeninstrument mee naar huis. En zo wordt er dan iedere repetitie verder gewerkt. Die repetities worden daarna overgenomen door onze dirigent van de slagwerkgroep. En dan wordt er iedere repetitie een stukje verder gelopen, zeg maar, op weg naar dat orkest. En gaande die weg zitten er ook nog individuele lessen, 2, om nog net wat meer techniek en zo te leren. Ja, en dan wordt het een prachtconcert aan het einde. Ja, ik had eigenlijk nog wel eens wel benieuwd. Kan je dan zelf je instrument kiezen of wordt die zeg maar voor je bepaald? Wij bepalen helemaal niks. Maar ik denk dat Sylvie prima kan vertellen hoe dat gegaan is. We waren daar denk ik met een stuk of 16 man aanwezig. En achter ons in de zaal stonden een heleboel instrumenten opgesteld. Ook dingen die ik echt nog nooit in levende lijf heb gezien of gehoord. Maar we hebben de kans gekregen om allerlei instrumenten uit te proberen. Om te kijken hoe het geluid was en hoe het aanvoelde. En persoonlijk heb ik zelf de conga gekozen. Misschien voor de mensen die het niet kennen, een vrij lange trommel, een beetje smal, maar wel vrij fors eigenlijk. Wat veel gebruikt wordt ook in de Latijns-Amerikaanse muziek. Hè. En ik ben benieuwd of ik de goede keuze heb gemaakt, zeg maar. Ik weet het niet, maar we gaan het proberen. Ja, we gaan het zien. En Ton, wat maakt het slagwerk zo toegankelijk? Ik zeg, doe mij maar slagwerk. Want toen ik de auditie deed voor het andere orkest, heb ik op alle blaasinstrumenten wat getracht geluid eruit te krijgen. En dat lukte volgens geen ademtocht. Mm. Helemaal niet. Dus ik zeg, nou weet je wat, want ik doe dat samen met mijn echtgenote. Die speelt wel euphonium. En die kan dat veel beter dan dat ik dat kan. En ik zeg, nou doe mij maar slagwerk, want ik zag al die noten daar. Ik denk, dat was me een beetje te ingewikkeld. Ja. Doe mij mijn slagwerk. Daar heb ik me gruwelijk in verkeken. Maar dat durf ik er ook nog echt te zeggen. Maar ik denk dat we het redelijk bijbenen. Ja, het gaat niet altijd goed. Hè, want je bent pas 3 jaar bezig. En niet door enige kennis kom je daar binnen. En dat is... En je houdt je grijze massa bezig, hè? Ja, precies. Ja. Marjan, moet je noten kunnen lezen? Nee, je hoeft echt helemaal niks te kunnen. Mag wel natuurlijk, maar hoeft echt helemaal niet. Want we beginnen echt helemaal vanaf het begin. En er zijn iedere repetitie ervaren slagwerkers bij. Om een beetje de ins en outs aan te wijzen. Misschien een stukje voor te spelen. Dus het gaat echt van helemaal het begin. Ja, en heb je ook bijvoorbeeld voorbeelden van mensen die echt zijn opgebloeid? Daardoor. Ja, we horen van een heleboel mensen terug dat het echt een verschil maakt. We hebben bijvoorbeeld bij dat andere project een meneer gehad. Ver in de 80 is die inmiddels. Die kwam vanuit IJsden in Sittard wonen. En toen kwam dit project. En die had zoiets van, dit ga ik doen. Die had heel vroeger in IJsden muziek gemaakt. Heeft altijd tuba gespeeld. Heeft hier weer opgepakt. En hij zegt, het heeft zoveel gedaan dat ik meteen in een vereniging rolde. En daardoor ook meteen mensen kende in mijn nieuwe woonplaats. Ja, dat is wel wat muziek, wat ook andere verenigingen natuurlijk, maar wat muziek met mensen doet. Hè. Je doet het altijd samen. Ja. Deelname kost €150, geloof ik, hè? Ja. Zoeken jullie nog mensen? Er zijn altijd nog mensen nodig. We hebben een prachtgroep bij elkaar nu van een man of 14 die zich hebben aangemeld. Dat is mooi, daar gaan we ook zeker mee starten, maar er is zeker nog plek. Ja. En die €150, dat is geen drempel voor sommige mensen? Als er een drempel is, zijn daar oplossingen voor. Kijk, €150, we moeten een dirigent betalen en we moeten instrumenten regelen. Daar hebben we gewoon geld voor nodig, maar het mag nooit een drempel zijn. Ja. Jullie werken natuurlijk naar een eindconcert toe, hè? Kun je daar al iets over vertellen? Wat gaat dat precies worden?
Dat gaat een concert worden samen met onze slagwerkgroep. Waarbij er stukken gespeeld worden echt door alleen dat Nieuw Talent Slagwerkorkest. En waarbij onze slagwerkgroep ook wat dingen zal laten horen. Waardoor het echt een mooi afgerond geheel wordt. Ja. En dan de laatste vraag, Sylvie. Wat wil je tegen twijfelaars zeggen die niet durven, maar toch wel heel graag willen? Gewoon doen. Geef je op. Ja, ik bedoel, wat heb je te verliezen? Het is eigenlijk alleen maar om te winnen, denk ik. Nieuwe mensen leren kennen, talent ontwikkelen. Ja, waarom dat. niet, hè? Ja, precies. Marian, waar kunnen ze terecht? Het kan via onze website www.sintjoep.nl en daar vind je vanzelf alle informatie. Ja. Uit hoeveel mensen bestaat het geheel dadelijk? Hoeveel deelnemers Ja? bedoel je? Ja, op het moment 14. Oké, want ik dacht even aan de studio hiernaast, dat jullie een keer hiernaast komen optreden. Nou, is past. Ja, toch? Daarvoor open. Ja, Ja, super. lijkt me wel hartstikke leuk. Ons ook. Ja, oké. Nou, heel veel succes gewenst. Vanavond bij Kletsklank een pure stem uit onze regio. Op 18 april brengt ze haar debuut-EP Be OK uit over zelfacceptatie en veerkracht. Haar nieuwe single Sun Don't Shine laat zien hoe je ook op grijze dagen in beweging blijft. Sophie, welkom. Dankjewel. Wat een intro. Ja. Ja, nou dan heb ik een vraag voor je. Als je jezelf, dus Sophie Jans, in 1 zin zou moeten omschrijven. Wat zou de zin zijn? Eens. Jesus, Ja. oké. Chaotisch. Ja. Ja. Empathisch. Chaotisch. Maar dat is leuk. Jij appte mij dat je te laat was, maar Ja. je bent op tijd. Dus, Ja, top. dus Ja, dat is prima ja, zo. gelukkig. Ik was al helemaal aan het stressen, maar ik ben best wel gewend om altijd een beetje te laat te zijn. Daarom Oké. dat ik mezelf probeer uit te dagen. Nee, het is niet 6:30, het is 6:00, weet je wel. En dan, ja. goed. Ja. Je kiest nou bewust voor je eigen naam. Waarom is dat moment nu? Meerdere redenen. En ik kwam er sowieso achter na een tijdje dat ik het aan het doen was van... Ja, ik ben eigenlijk gewoon bang om met mijn eigen naam dit te doen. Oké. Omdat, dat doe je dan en dan kom je dan ook niet meer vanaf. Snap je wat ik bedoel? Dus je blijft voor altijd Sophie Jans. Ook als je zegt, ik stop met de band, blijf je nog altijd Sophie Jans. Dus ik dacht, oké, ik durfde dat eerst nog niet. Mhm. En ook omdat ik merkte een beetje wisseling in de band ook. En het blijft gewoon doorgaan, ook al gaat de bassist of zo weg. En toen dacht ik, het zijn mijn liedjes, mijn teksten. Ik schrijf ze wel, we komen wel samen op een gegeven moment. En dan worden er natuurlijk nog dingen veranderd of verbeterd en zo. Maar het zijn wel mijn teksten en mijn visie. Dus ik dacht, het wordt gewoon tijd dat ik niet meer zo bang doe. Ja, want die andere naam, dat was Vie en Swie? Ja, klopt. Ja. En dat kwam eigenlijk van, ik ben kei Limburgs. En dat wil ik niet ontkennen. Maar ik wilde ook niet een dialectnaam. Echt of iets dat je denkt, die gaat slagermuziek maken. Of in ieder geval carnavalsmuziek maken. En Swie, ik kom uit Nieuwstad. En dat woord heb ik ook alleen maar uit mijn moeders mond horen komen. En dat betekent eigenlijk hoe dan ook. Oh, echt? Ja, in Nieuwstad. Oh, ja, want ik kende het helemaal niet. Nee, precies. En dat vond ik dan ook wel weer leuk of zo. Dat je het niet direct kan thuisbrengen. Dus, maar goed, toch voor Sophie Jansen gaan. Ook omdat het een beetje een rare naam was. Sommige mensen wisten niet hoe ze het moesten uitspreken. Ik denk, Sophie Jansen, daar kun je niet in misgaan. Nee. Ja, nee, precies. Dus, ja. Dat. En waarom heb je voor de titel Be OK gekozen? Er staan 4 liedjes op de EP, waarvan eentje Keep on Talking tussen haakjes Be OK heet. En omdat de EP eigenlijk over allemaal dingen gaan die ik heb geschreven toen ik net weer aan het opkrabbelen was na een zware tijd, dacht ik, dat past eigenlijk wel bij, als een soort van strik eromheen, Be OK. Ja. Nicky? Wanneer besefte jij je dat je zeg maar niet oké was? Oh, wow, oké. Wanneer besefte ik me dat? Eigenlijk al jaren geleden, heel eerlijk gezegd. Ja, soms zit het misschien ook wel in je of zo om een beetje de neiging te hebben om richting de negatieve kant te gaan, zou ik maar zeggen. Dat is menselijk. Ja, en ik dacht op een gegeven moment, ik wist dat er op een gegeven moment een moment zou komen dat ik echt zou vallen. En Echt dus een diep dal ook? Ja, echt een diep dal, ja. Kan gebeuren. Ja, dat kan gebeuren. Maar ik moet zeggen, ik heb ook wel, doordat ik daar ben geweest, het gevoel dat dat dus ook niet meer heel gauw, dat ik me niet meer zo snel laat wegleiden. Niet dat het erg is dat het gebeurd is, als in,
iets waar ik me voor moet schamen. Maar dat je een beetje jezelf ook leert kennen. Ja. Wat zijn signalen dat je merkt, het gaat weer de slechte kant op. Ja. Dus dat. En heb je daar hulp bij gekregen? Uiteindelijk wel, ja. Ja, zeker. Heb ik zelf gezocht ook. Ja? Ja, zeker. En het was eigenlijk in een studententijd, in mijn conservatoriumtijd, dat gebeurde. Dus het was sowieso, je bent dan wel altijd onder de mensen. Ik kan ook soms juist alleen voelen, maar doordat ik toch wel ook heel veel met mensen in aanraking kwam, je komt minder snel in een isolement. Hoe zeg je dat? Isolement, oké, wel. Ja. Omdat je toch de hele tijd onder de mensen bent, maar op een gegeven moment moest ik wel even me afschermen. Maar daardoor word je natuurlijk ook wel de hele tijd herinnerd van, misschien moet je dat wel doen. Misschien moet je wel hulp zoeken. Ja, en heeft die tijd jou dan ook inspiratie gegeven om liedjes te gaan schrijven? Ja, tuurlijk. En dan voornamelijk ik heb heel veel zielige liedjes geschreven ook. Maar voornamelijk in de tijd dat ik merk dat altijd als ik het kruispunt sta van, oké, het gaat nu de goede kant op, dan merk ik dat ik het meeste inspiratie heb. Dus op het moment als het nog wringt, maar je voelt hoop, dan schrijf ik veel. Ja. Oké, we gaan even naar jouw nummer luisteren. Ja. Sun Don't Shine. Ja. Waar gaat het over? Nou, dat liedje is eigenlijk een soort van knipoog naar mezelf. Je mag hem natuurlijk interpreteren hoe je het wil, maar voor mij gaat het over een soort van herinnering. Sophie, maak je geen zorg. De zon schijnt nu gewoon heel eventjes niet. En dat is alles wat er aan de hand is. Is muziek voor jou therapie, een uitlaatklep of iets anders? Muziek maken. Ja. Hoe jij hem wil interpreteren. Ja, nou, muziek maken is voor mij eigenlijk gewoon... muziek is voor mij gewoon de rode draad eigenlijk. Dus het is het eigenlijk allemaal. Het is en therapie en het is een uitlaatklep. En het is een manier om samen met andere mensen te kunnen verbinden. Het is eigenlijk alles. Het is misschien heel cliché, maar dat is wel wat het is. Ik snap hem. Ja. En waar werk jij uit? Van tekst of met muziek? Want je doet het op de piano, hè, toch? Ja, ik componeer op de piano en vervolgens ga ik het vaak wel nog uitwerken gewoon op mijn laptop in Logic. Of ik ga al direct met de gitarist aan de slag. Ik werk meestal gewoon vanuit akkoorden en dan ga ik melodie bedenken en daarna komen de woorden pas. Dus Okay. Het is dan niet alsof de melodie helemaal vast staat, maar dan vaak komt er al een random woord naar boven en dan is dat vaak ook waar het nummer over gaat. Of dat wordt al verklapt dan eigenlijk. Ja, en is het ook zo dat je dan wakker wordt en dan komt de tekst naar boven? Of hoe gaat dat bij jou? Ja, zeker. Ik heb ook wel eens als ik over straat loop dat ik opeens iets voorbij zie komen. Iemand op een fiets met een rode broek aan. En dat ik dan opeens denk, dat is eigenlijk ook wel leuk om daar een liedje over te schrijven. Dat is een beetje een dom voorbeeld, maar zoiets. Dus ook wat je ziet op straat en zo. Ja. En achter je nummer dat we net hebben geluisterd, dat was Sun Don't Shine volgens mij, ja. Mm-hmm. Wat zit daar precies achter? Welke gedachtegang? En hoe voelde je toen je dat schreef? Achter die... dat is eigenlijk ook een nummer wat ik heb geschreven op het moment dat ik voelde van... soms is zelfspot een goede mechanisme. Niet altijd hoor, maar voor mij wel. En ik denk dat ik op dat moment vooral voelde van... de zon... Toen scheen de zon wel. Dus het was zo van... ik voel me opeens beter. Hoe kan dat? Oh ja, de zon schijnt. Dus dat is eigenlijk wat er even voor afging. En... op die manier ben ik eigenlijk gaan verder schrijven. Dus het is eigenlijk een positief nummer. Ook al klinkt Sun Don't Shine misschien niet helemaal positief. Ja. Ja, ik vond het wel lekker trouwens die afgelopen dagen, die zon. Zeker. Toch, daar krijg je ook wel energie van. Ja, ik denk dat iedereen, zelfs de mensen die zeggen dat ze er niet gevoelig voor zijn, dat iedereen er gevoelig voor is. Vitamine D is goed voor je. Ja, sowieso. Ja. Hey, en hoe belangrijk is dansen en beweging in jouw muziek? Nou, dat is een hele grappige vraag. Want dansen kan ik niet, maar ik doe het wel. Oh. En dat is geen, hoe noem je dat, valse bescheidenheid. Ik ben gewoon niet zo'n goede danser. Zijn daar beelden van? Jazeker. Nu En te zien. weet je waar je dat ook kan zien? Op 18 april in de EC in Roermond natuurlijk. In de EC Cultuurfabriek. Nee, maar dat is heel grappig, want dat is wel een onderwerp. Want ik heb, er zijn 2 backing vocalisten in mijn band. En die kunnen dus allebei heel erg goed zingen. Of zingen, dansen. Allebei trouwens. Maar ook heel erg goed dansen. Dus die hebben ook helemaal pasjes en zo. En dat hoort eigenlijk helemaal bij de act nu, per ongeluk. Dus dan valt het eigenlijk nog wel extra op. Dus ik doe vooral niet met hun choreo mee, zodat het niet opvalt dat ik dat eigenlijk niet kan. Maar beweging is wel een belangrijk onderdeel van mijn muziek. Ook al is het niet helemaal fantastisch wat ik doe. Ja, want je noemt het Sores eruit dansen. Is dat dan...
Dit. Dat zou dat kunnen zijn. Ja. Yeah. Ja, nee, ja, dat kan. Ja, ik doe maar wat. En dat werkt goed voor mij. En ja, ik spring echt op en neer op het podium. Tenminste, als de muziek erom vraagt. Dus ja. Ja, hoe noem jij jouw eigen sound? Mijn eigen sound. Nou, in het geval van mijn zangstem, ik heb gewoon een warme stem, hoor ik altijd, een soulvolle stem. En wat bij de band hoort is dat er gewoon heel veel meer stemmigheid bij komt kijken. Dus heel veel samenzang. Ja, inderdaad veel dansbare grooves. En ja, dat is het eigenlijk wel een beetje even in een notendop. Ja, en een beetje, ja, ook wel een beetje grappigheid of zo. Ik probeer al een beetje... Ja, sarcasme zit er echt wel in. Ja, ik heb ook wel wat sessienummers, want Amy Winehouse is wel een grote inspiratiebron. Dus best wel ook wel wat nummers waar ik hier en daar iemand misschien een beetje mee kan beledigen. Goed, dat hoort er ook bij. Dus ja, dat een beetje zo. Ja. Okay. Want jullie zijn met z'n achten dan op het podium? Ja, de aankomende zaterdag zijn we met z'n achten. Maar we komen soms in verschillende formaties. Maar dat is echt full band. Dus dat is drummer, iemand op conga's, percussie. Iemand op de orgel en de piano, gitaar, bas, 2 backing-vocalisten en ik. En dan Wow. 2 danseressen. Ja, zij zingen dus Ja. ook. Ja, precies. Ja. En hoe kom je aan die mensen allemaal? Ja, nou ja, ik maak wel al heel lang muziek, dus je merkt wel ook al, weet je, ben je pas 14, je merkt toch, ja, als je 14 bent, kom je ook al mensen tegen die muziek maken, dus je bouwt dat wel op. Ik ben nu 27, dus dat, op die manier, maar ook door conservatorium. Dus heel veel bandleden die hebben jazz gestudeerd, of net zoals ik docent muziek gestudeerd, dus eigenlijk bijna allemaal, behalve 1 iemand heeft niet op het conservatorium gezeten. Ja. Dus zo ben ik ze eigenlijk gaan ontmoeten. Ja. Oké. En zo'n release show, hè? Ja. Vind je dat nog spannend? Jazeker. Ja. Ik zei het vandaag nog tegen iemand anders, vroeg het me ook. Normaal bij een optreden ben ik niet zo zenuwachtig. Maar bij een optreden wat je zelf helemaal organiseert en zelf verzorgt dat mensen komen en zelf het nieuws moet maken. Jawel, dan is het niet het optreden zelf waar ik zenuwachtig voor ben, maar meer zo van... De aanloop er naartoe natuurlijk. Komen er mensen? Ja. En vinden ze het dan wel leuk? En doen ze het niet alleen maar omdat ze me zielig vinden dat ik er dadelijk voor niemand sta? Nee, maar bij mij dat soms ga je een beetje malen natuurlijk. Dus dat is heel spannend. Jawel, ja. Want het is 18 april, hè? Ja. En waar? kan je een... waar? In de Eerste Cultuurfabriek in Roermond. En kan je een kleine tip van de sluier geven voor mensen dat ze nu al denken van... oh, nu ga ik echt 100% komen? Nou, als je zin hebt om met om blijer naar huis te gaan dat je daarvoor was, dan moet je vooral naar mijn show komen. Is er een moment geweest dat je bij jezelf hebt gedacht, nu ga ik ervoor? Ja. Wel vaker. Maar als het over dit project gaat, dat is dan 2 jaar geleden toen het dus nog V&Swie heette. Vandaar ook die naam van Hoe Dan Ook. Dat kwam vanuit het idee van ik moet hoe dan ook muziek maken. En dat kwam eigenlijk op het moment dat ik dus inderdaad echt uit die dip was en de juiste mensen om me heen had, waarvan ik ook dacht, jou vertrouw ik wel ook met mijn muziek en met mijn verhaal of zo. Dus toen was het voor mij wel duidelijk, ik ga er nu voor. Ja. En wat inspireert jou het meest? Mijn eigen frustraties en verdriet. Ja? Ja, geen grap. Ja, dat is het wel. Ja, ik maak ook wel, wat ik ook al zei, focussen nu natuurlijk op de BOK-plaat. Maar ook Do You Remember is echt eigenlijk een sessieplaat. Dat is eigenlijk van die sessie-nus-plaat, moet ik dus zeggen. Van die 4 liedjes is dat eigenlijk het enige nummer die dan wat minder over die zelfacceptatie gaat. Maar meer over iemand een beetje vragen van, kun jij je nog wel herinneren wat jij hebt gedaan? En niet alleen wat ik zogenaamd allemaal gedaan zou hebben. Dus dat. Ja. Wat doe je nog meer voor werk eigenlijk? Heel veel. Maar ja, ik ben dus ZZP'er in de cultuur. Ik heb 2 koren waar ik de dirigent van ben eigenlijk, muzikaal leider. Ik geef les op Vista College. Daar geef ik ook samenzanglessen aan de dramaopleiding. Oh, wauw. Dus het is allemaal samen activiteiten. Dat is echt op mijn pad gekomen. Ja. En ik werk voor Jazz Maastricht, maar dat is meer regelwerk. Maar alles heeft met cultuur te maken. Ik draai ook plaatjes bij oude mensen. Oh ja? Ja.
Ja. Oh, Met vinyl? schattig. Ja, met vinyl. Dus ik heb zo'n vinylkar en dan ga ik gewoon per kamer voor eigenlijk de bewoners die het niet meer helemaal gehandeld krijgen om in een groep en altijd heel erg veel geluid om dat nog te handelen. Daar ga ik dan lekker Wat leuk. koempelmuziek luisteren of Ja, zoiets. ja. Ja. Oh. Ja. Dat is mooi werk, denk ik. Ja, dat is heel mooi. Ja, en het is ook wel fijn dat nu kan ik overal een beetje proeven van wat vind ik nou leuk. Terwijl ik ook al gewoon echt aan het werk ben in plaats van stage aan het lopen ben. Ja, precies. ja. Maar wat is je droom? Dat je dan echt als artiest zou kunnen leven? Of dat je daarvan zou kunnen leven? Of, Ik heb daar geen rock'n'roll antwoord op. Maar nee, dat denk ik niet. Ik denk niet dat ik die offers ook daarvoor helemaal durf te maken. Mhm. En ook omdat het maatschappelijke, dus inderdaad voor een koor staan waar het gemiddelde lid minstens 50 is, zal ik maar zeggen. Daar krijg ik zoveel energie van. Hoe blij die mensen worden van een liedje leren en een beetje meer over muziek te leren en ook van elkaar toch die groepsdynamiek te zien of zo. Ik word daar wel, ik ga daar wel van aan. Ja. Oké, ja, super. Hoe kijk jij naar de muziekscène in Limburg? Goeie vraag, hè? Ja, ook wel een beetje je bevindt je dan misschien wel een beetje op glad ijs. Maar heel eerlijk, de muziekscene op zich is best wel al een moeilijk ding. Wat ik wel mooi vind, is dat ik ben nu heel veel in Roermond ook, dat ik daar wel heel veel zie gebeuren, ook in het echt. Er wordt heel veel gespeeld en zo. Het ligt ook per stad anders, denk ik. Mhm. En er gebeurt natuurlijk heel veel online. Ja. Daar is de muziekscene. Ja, dat is een moeilijke vraag hoor, wat je me hier Ja, maar, nee, stelt. maar mijn vraag gaat ook meer zo van, voel jij support uit de regio? Ja en nee. Mhm. Want er zijn gewoon heel veel initiatieven die wel echt met goede bedoelingen van alles organiseren. En ook dat ligt dus per stad anders. Ik woon in Maastricht en ik vind dat dan weer een andere stad dan inderdaad Sittard of Roermond. Hoe daar naar cultuur wordt gekeken bijvoorbeeld. Mhm. Want naar mijn mening is het Maastricht heel veel is cultuur, André Rieu, carnaval en de TEFA. Of even heel erg... ik vind dat er wel meer mag gebeuren, ook om niet alleen maar talentontwikkeling te doen, maar ook gewoon echte muzikanten die ook wel wat centen er mee verdienen, om die nog wat meer podium te geven, zal ik maar zeggen. Mhm. Of ja, niet alleen maar podium, maar ook echte waardering in andere middelen dan exposure, zal ik maar zeggen. Precies. Ja, nee, dat snap ik. Ja. Maar zou je jonge artiesten dan ook zeg maar nog iets willen meegeven of zo? Gewoon doen. Gewoon Niet doen. te veel nadenken wat anderen vinden. Dat is ook een tip voor mezelf trouwens. Tegelijkertijd. Ja. Gewoon scheid hebben. Ja, precies. Waar ben jij het meest trots op? Muzikaal gezien. Mhm. Ja, dat ik het aan heb gedurfd om wel gewoon met mijn naam nu naar buiten te komen. Ja, daar ben ik nu wel trots op. Dat ik dat gewoon ook doe. En dat ik merk dat het ook wel werkt. Ik dacht eerst Sophie Jansen, weet je wel. De meest basic naam ooit, weet je. Nou ja, ik vind het toch wel een artiestennaam. Ja? Sophie Jansen, ja. Of komt dat door dat er ooit een Laura Jansen was misschien? Ja, Dat ja, zou misschien. best kunnen, hè? Ja. Nou, Of dat je alleen Sophie, ja. Ja, maar ja. Ja, het zijn gewoon twee namen Ik vind hem heel... die... Ja, ik vind hem wel... Nou, moet ik zeggen, ik vind het persoonlijk als Fee and Fee. Ja, dat vind ik ook. En kijk, je kan het dan natuurlijk wel weer gaan voor Engelsen, weet ik veel wat er dan uitkomt. Sophie Jones of zo. Maar dan ben je dus weer, eigenlijk voelt het voor mij, dan ben ik mezelf dus weer aan het verstoppen achter een of andere naam. Mhm. Terwijl dit is toch gewoon ook wie ik ben. Absoluut, ja. Ja, precies. Wat betekent geluk voor jou op dit moment, als laatste vraag? Samen muziek maken. Ja. Heel goed. Ja, beter dan alleen, vind ik. Vertel nog eens even, waar ben je te zien volgende week? 18 april, volgende week, zaterdag, in de Eese Cultuurfabriek in Roermond. Dank dat je hier was. Ja, dankjewel.